Smurf van den Smurf is uit de vallei een paradijs smurfen. Oh, was dat? Oh, wat een schattig klein muisje. Wacht maar, kom terug, ik zal je niks doen. Nee, maar je bent ziek. Stil maar, klein muisje. Ik zal wel voor je zorgen. Grote Smurf weet je wel beter te maken. Nou, Smurfie, die kleine ziet er niet zo goed uit. Grote Smurf weet daar wel raad op. Klungel, wil jij hem voor me gaan halen? Tuurlijk, Smurfie. Oh, Grote Smurf, ik heb een ziek klein muisje gevonden. Kunt u wat doen? Nou, ik zal eens zien wat ik voor hem kan doen. Ik weet niet wat er met hem aan de hand is, maar ik zal een kruidendrankje voor hem klaarmaken. Dat kan in ieder geval geen kwaad. Oh, dank u, Grote Smurf. Neem nog maar wat van Grote Smurf zijn drankje, muisje. Je zult je stukken beter voelen. Ga maar lekker slapen, mijn lieve muisje klein. Straks sta je op en dan voel je je weer fijn. Zo moe. Oh, ben je alweer beter? Dus noem ik je Pipi. Hier, Pipi, vangen! Oh, Pipi, je bent geweldig! Hij heeft ook honger. Hier, Pipi. Hier, Pipi, neem er een van mij! Slon Smurf, die Smurfbijen zijn verrot! Ja, natuurlijk zijn ze verrot, daar hou ik juist van. Oh, Slonsje, je bent zo smerig. Kom, ga mee, Pipi. Disteltak, sassafras, of is het eikengif? Oh, het is al zo lang geleden dat ik dat brouwsel raakte. Het was blijkbaar toch eikengif. Grote Smurf. Grote Smurf. Ah, Smurfin, ik zie dat je kleine vriendje het beter maakt. Hij is beter door uw drankje. Ik denk dat het door je goede zorg komt dat hij weer helemaal beter is. Hoe noem je hem eigenlijk? Ik noem hem Pipi. Oh, Grote Smurf, mag ik hem houden als huisdier? Nou, kijk, hij moet zelf kiezen. Geef hem een kans om terug te gaan naar het bos. Misschien heeft hij daar wel familie wonen. U hebt gelijk, Grote Smurf. Ben je weer beter, Piep-Piep? Je mag naar huis, als je dat wilt, hoor. Vaarwel, Piep-Piep. Ik haat vaarwel. Wees niet verdrietig, Smurfin. Piep-Piep zit toch goed in die prachtige bossen? Het is niet zo erg. Nou, dan geloof ik dat je nu een huisdier hebt, Smurfin. La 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 la. Ah, Smurfin, ik heb voor Pipi een mooi muizenhuis gemaakt. Oh, knutsel, het is prachtig. Ik heb voor Pipi muizentaartjes gemaakt. Ik heb voor Pipi mijn smerigste rotzooi uitgezocht, Smurfin. Oh, bedankt, Slon Smurf. Zet het maar neer. Daar. Een twijgje muskusmos, een blaadje disteltak en niet te vergeten eikengif. Ah, het werkt. Nu laat ik dit brouwsel smurfen tot morgen.
Smurfin, wat is er? O, grote Smurf, het laboratorium brandt! Vlug, sla alarm! Brand in het laboratorium! Brand! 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 Wat een smerig probleem! Zijn jullie wel smerig? Smurf die slang naar binnen, klungel! Goed pootig, hè? Maak mij dat doen, klungel! Mijn toverboeken zijn gered en niemand is gewond dankzij jou, Smurfin. Nee, grote Smurf, dankzij Piepiep. Hij is de held, hoor. Zeg dat wel. Smurfin, wat is er? Oh, kom vlug, er is wat met Piepiep. Hey, wat is er met Piepiep? Hij is ziek. Hij wordt niet meer wakker, grote Smurf. Het spijt me, Smurfin, maar Piepiep is dood. Dood? Oh, nee, dat kan toch niet, grote Smurf? Oh, alsjeblieft, Piepiep, word wakker. Oh, nee. Ik haat verdriet. Het spijt me, Smurfin. Laten we dan nu een moment van stilte besmurfen, lieve vrienden, voor Piepiep die van ons heen is gegaan. O, grote Smurf, dit is niet eerlijk. Ik weet het, soms lijkt dat wel zo, Smurfin, maar het is de wet van de natuur. De dood komt voor alle levende dingen. Iedere bloem moet sterven, ieder insect, ieder schepsel. De dood hoort bij het leven. Zeg, grote Smurf, ze is helemaal van streek. Maak je geen zorgen, potige. Smurfin wil even alleen zijn met haar grote verdriet. Smurft goed, Smulsmurf. Natuurlijk, grote Smurf. Ik hoop dat Smurfin dat ook vindt. Sinds 2 dagen heeft ze geen hap tot zich genomen. Laten we maar een kijkje nemen. Smurfin, je moet iets eten. Ja, ik heb hier een smurfig ontbijtje voor je. Ik moet even een ondersmurfje met haar hebben. Smurfin, je moet toch heus proberen? Tilte! Ik ben een beetje bang, Smurfin, dat Smurfin verdwenen is. Hè? Ze heeft deze brief achtergelaten voor ons allemaal. Ik kan niet langer in het dorp leven nu mijn lieve Piepiep dood is. Ik ben bang dat een van jullie op een dag ook zal sterven. En ik zou het niet kunnen verdragen om nog een vriend te verliezen. En als jullie deze brief vinden, zal ik al heel, heel ver weg zijn. Ik vrees dat Smurfin van verdriet niet weet wat ze doet. We moeten haar terugvinden en thuisbrengen. Nou, waar wachten we nog op? We moeten meteen gaan. Ja, ja, we gaan! We gaan! Dit is het spoor van Smurfin, grote Smurf. Het leidt daarheen. Alles smurfig, dat is de Nevelberg. Oh, wat voel ik me toch koud en ellendig en verlaten. Piepiep. Nee, dat is Piepiep niet. Hij is... Is dat? Oh, wat lief. Oh nee, laat maar. Ik wil helemaal geen vrienden meer hebben. Ze brengen alleen maar verdriet. Oh. Oh nee, die arme eekhoorn. Ga weg, Havik. Laat die arme kleine eekhoorn met rust, hoor je me? Oh, ik heb hem kwaad gemaakt. Oh. Wat is er, Speurder? Ik hoorde iemand om hulp roepen. Oh, nee! Help! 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 Ik kom, Smurfin! Speurder! Kom op, Smurfin! Trekken! Trekken! Help! Help! Help!
Ik ben blij dat we op tijd smurften, Smurfin. Oh, dank u wel. Ik hou zoveel van u en ik ben zo blij om weer in jullie midden te zijn. En wij houden van jou, Smurfin. Ik mis je nog steeds, Piep-Piep, en ik zal altijd aan je denken, maar ik moet verder in het leven. Ik heb een welkomstcadeautje voor je, Smurfin. Ja, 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 ja. Oh, dank je, Lolsmurf. Mag ik even, Smurfin? Oh, een babymuisje. Oh, hij is schattig.